allereerste gast die zit hier al klaar. Dat is Herman Goré van Goré in Vorm. En dat is de nieuwe naam van oorspronkelijk 4 bedrijven die zijn samengevoegd. En we gaan eens even kijken of Herman zelf ook in vorm is. Welkom Herman. Hoi Rob. Hi. Ja, daar mag best voor geapplaudisseerd worden. Ja, Herman, ik zei het al, oorspronkelijk waren het 4 bedrijven. Welke 4 bedrijven waren dat dan, waar jij 1 mooi bedrijf van hebt gemaakt? Nou, in feite waren het 2 bedrijven met 4 bedrijfsrichtingen. Aha. Ik ben 10 jaar geleden begonnen als ondernemer, als een eenmanszaak, met het bewerken van aluminiumonderdelen. Massa's onderdelen. Dat betekent met een automatische machine producten erin zetten, 10, 12 uur per dag, een jaar lang achter elkaar, totdat je weer geld had en dan kon je weer een nieuwe machine kopen. 2009 was een dramajaar. Dat betekende dat al mijn werk wegviel. Na een jaar van ploeteren, zeg maar, want ja, 2 uur werk per dag, met dat kleine beetje geld heb ik het overleefd en toch doorgezet. Ga je nadenken en dan ga je andere bedrijfsrichtingen zoeken. Ik heb een fiberlaser gekocht. Je hebt wat gekocht? Een fiberlaser. Daarmee kan je graveren op industriële producten. Ja. En de tweede richting was geboren. Daarna had ik de mogelijkheid om een bedrijf over te nemen. Die man wilde stoppen, die had geen opvolging. Na 4 weken in gesprek, 1 januari 2013 was het zover. Dat was mijn derde richting. En dat was eigenlijk te maken met het slijpen van speciale snijgereedschappen. En deze snijgereedschappen die gebruikt de automotive industrie, de metaalindustrie om hun producten te produceren. Mm-hmm. De 4e richting is geboren eigenlijk op een beurs. Mijn laser had ik neergezet op een beurs voor mijn laserwerk te promoten. Maar ik kreeg alleen maar vragen over die laser. En toen dacht ik eigenlijk, nou, als we er vragen over hebben, dan ga ik onderzoeken of er een markt voor is. Dus ik heb een laser aangeschaft en die heb ik na 4 weken verkocht. En zo is de 4e richting ontstaan. Maar uiteindelijk heb je 4 richtingen en het zijn allemaal aparte richtingen en allemaal aparte namen. En eigenlijk sinds 3/4 jaar geleden kreeg ik een tip, een advies dan zeg maar, om helemaal ga eens over nadenken om dat onder 1 noemer te zetten. Dan kan je, onder 1 noemer kan je uitbreiden. Dus dat hebben we gedaan. Ja, en dat is geworden Goré in Vorm. Ja. Want waar kunnen we jou eigenlijk vinden dan? Want dat waren eerst 4 zogenaamd losse bedrijven. Maar zat je toen al bij elkaar ergens in een pand? Ja, en waar is dat dan? Ik heb er altijd voor gekozen om de kosten zo laag mogelijk te houden. Dat betekent dat alle bedrijven, 2 bedrijven plus de 4 richtingen, zitten allemaal in een pand op Keizersveld, hier in Venray. Mm-hmm. En ja, voor wie werk jij? Voor welke branche is het interessant om bij jou aan te kloppen? Ja, wij werken alleen maar aan 99% voor bedrijven. Dat zijn VDL-bedrijven, dat zijn Inalfa. Hier bedrijven uit Venray, Turning Technics is een draaibedrijf, doen we voor slijpen. Maar meestal zijn dat automotive bedrijven. DAF Trucks maken we veel onderdelen voor, maken we speciale snijgereedschappen voor. Ja, Nederland en België zitten we voornamelijk. En als je ons nou eens meeneemt in een dag van Herman Goré, zou je dat in het kort eens kunnen beschrijven? Want ja, ik vind dat toch wel interessant, die 4 takken. Hoe combineer je dat met elkaar en waar zit de kracht dan? Nou, de kracht zit hem in mijn mensen. Mijn mensen die zijn allemaal onafhankelijk. Dat betekent dat ze allemaal vakgericht zijn. Ik kan gewoon naar klanten toe gaan, want het draait. Het zijn allemaal zelfsturende mensen. Zijn het. En hoeveel mensen werken voor jou? Nu zijn het totaal 11. Ja. En dat is eigenlijk de laatste 5 jaar sterk gegroeid natuurlijk. Want eerst alleen 2 en toen zeg maar 2 jaar op 2 gebleven. Daarna zijn we doorgegroeid naar 11. Maar hoe combineer je dan die verschillende richtingen dat dat ook echt een kracht wordt? Ja, de kracht zit hem eigenlijk in ons hoog servicegehalte. Dat betekent eigenlijk dat als een klant ons iets vraagt, want wij maken heel vaak mee dat ze komen, Herman, in de computer staat dat er nog 2 liggen van deze specials, maar in het bakje zelf ligt niks even meer. Voor mij een special, dit is een boor of wat is ja, dat? dit is een voluitbetalen speciale boor. Ja? Hier doet bijvoorbeeld de DAF daar duizenden en duizenden gaten mee maken in de motorblok. Ja? Het is even eenvoudig uitgelegd. Maar die hebben een boor en die is op, ze bellen jou. En wat is dan zo bijzonder aan jou? Het bijzondere is dat wij een hoog servicegehalte hebben. Dat betekent dat wij binnen 2 uur die boor kunnen produceren. Terwijl andere bedrijven daar? Ja,
Ja, die gaan eerst langs een offertestadium en langs nog een andere laag en nog een laag. En uiteindelijk na 3 weken kan je hem hebben. Ja, en hoe groot is het werkgebied dan wat jij bedient? Nederland en België. Ja. Heel Nederland en België. En heb jij nog plannen om, want ik hoor jou praten over 4 takken. Ja, dan denk ik, zou er nog een 5e tak wellicht bij kunnen komen? Ja, of, nou ja, dat is natuurlijk, je gaat altijd verder kijken. En wat de markt vraagt is eigenlijk steeds meer compactere series. En wij maken natuurlijk niet alleen speciale gereedschappen, we doen ook heel veel aluminiumproducten bewerken. En ze vragen steeds compactere series. Dat betekent dat je zeg maar verdergaand geautomatiseerd moet zijn, maar dan in kleinere series. En wat de markt eigenlijk vraagt is, de druk ligt altijd heel erg hoog. Dus in plaats van 6 weken wordt het 4 weken, wordt het 2 weken. Ja. En mijn visie is eigenlijk dat ik, naast die automatisering die we al gedaan hebben, op zoek ben gegaan naar een ander bedrijfje. Ja. Waar 4 automatische machines staan. Ja. Waar je aan de ene kant assen ingooit, aan de andere kant hele compleet bewerkte producten uitkomt. Dat gaat eigenlijk per 1 mei gaat dat gebeuren. Per 1 mei? Per 1 mei. Dus dat zal dan de 5e tak binnen jouw bedrijf worden? Ja, dat klopt. Waar houdt dit op, Herman? Dat is het laatste, want dan is het me half vol. Dan is je half vol. Ja, half dus vol. als het dan groter wordt, dan zul je nog verder moeten uitbreiden. Maar dan is de grens... Dit is het, ja. Deze wat dan gaat doen, dan ga je kijken natuurlijk naar je klanten. De marges die op bepaalde producten zitten. En dan ga je van onderaf ga je snijden. Dus van bovenaf hou je dan meer over. Ja. Nu even nog concreet, laatste vraag. We zitten nu nog redelijk in het begin van 2017. Ja. Wanneer is 2017 voor jou straks helemaal geslaagd? Ik denk het eind van de avond. Nee, we gaan heel goed. De afgelopen 2 maanden is beren goed geweest. We zijn weer gestegen ten opzichte van vorig jaar. En het belangrijkste is, we hebben 40% meer omzet vorig jaar met gelijk aantal mensen. Dat betekent dat je automatisering gaat nog hoger is gegaan. Nou, ik vind het prachtig om te horen dat het nu al goed gaat en dat je nu eigenlijk al tevreden bent. Ja. Mag ik jou heel hartelijk bedanken. Dames en heren, Herman Goré.